Dankjewel man. Ook zeer blij mee. Ja, ik ben in Groningen bij de Grote Markt. Daar heb je nou het Red Bull District MTB event. En zoals je kan zien zijn dat van die hele grote schansen. En ik ga even wat verder komen, maar dan zet ik even mijn motor dichterbij. Nou, ik ben even wat verder gelopen, maar de boel is nog helemaal niet open. Al die mensen staan hier nog voor de hekken te wachten. Dus je kan nog niet eens verder. En ik had gehoopt dat ze even gingen oefenen of zo, maar ja. Dan gaan we gewoon weer verder aan de rit. Nou, het is jammer dat het al zo vroeg ophoudt hier, maar het is natuurlijk ook een groot event. Want het wordt gewoon live uitgezonden op de tv. Nee. Het is ook veel te warm om stil te staan. Zo. Ja, doe maar. Bedankt hè. Na een paar weken is het gewoon weer heerlijk weer. Het was zo bewolkt en fris weer en regen erbij zelfs. Dat ik nu echt zoiets had van ik wil echt even lekker op de motorweg. Nou, geen steek veranderd met die auto hier.
Ja, Groningen is heel mooi, maar het is altijd zo druk met mooi weer. Oei.